Dat is een nummer, dat is van Vaarstiegen. Dat is in corona niet geschreven. En die hadden het over het verlangen van een koelman om erop te zien. Nou, daar is lid. Maar dat doen we de betekenis. De enige woord in vuur niet schrijven. Die is nu op dit moment met zijn allerlaatste chic bezig. En dan wordt het best wel Vaarstiegen op dit moment kunt horen. Dus ik hoop dat hij langzaam erop kan naar Dageslid. Dat heet er voor een nummer op Vaarstiegen. Der Wind ist kling om in de koel, alles is schwarz, och die Mull. Ei halve Geschichte des Sommernaad op bring ons naar der Stad. Wat best der Vaarstiger komt en hem das Bett naar Dageslid. Straks heeft de Schicht weer op je vuur teruggerold. De naad is warm, de naad is klaar, met beruf naar stem en het riecht naar schwarm. Frische Luft van Dageslid og stiger nærmest nu. Wat best der Vaarstiger komt en hem das Bett naar Dageslid. Straks heeft de Schicht weer op je vuur op naar hem. Weg met Kiels en Zin. Hey!